Goedemorgen, welkom op de laatste beoordeling van de ABFP. We hebben gekeken naar het eerste paard in de baan, dat was nummer 16 Lucie, die we vandaag aangespannen hebben bekeken. Een paard dat nog wel wat moeite heeft met het werken, lastig is nog in het lichaam, omdat het paard weinig kracht heeft en daarmee nog niet echt uit de voeten kan. Dus voor ons lastig om te beoordelen, maar voor het paard ook lastig om de verrichting goed, tot een goed einde te brengen. Vooral in het stappen heeft het paard veel moeite. Het is voor de wagen wel verbeterd gedurende de test. Dus dat hebben we meegenomen. Onder het zadel was het toch echt nog wel lastig qua tact en ruimte en gelijkheid. We komen op de volgende cijfers. Onder het zadel houdt het paard voor de stappen 4,5, draf en galoppen 6, houding balans 6,5, souplesse 5,5, schakelen 5 en impulsen 6. Komt daarmee op een totaalscore van 62,5 punt. Dan aangespannen, een 5 voor de stap, een 6 voor de draf, houding balans 6 en souplesse 6, schakelen 5,5, impulsen 5 en komt daarmee op een totaalscore van 61,5 punten. Aanleg als stuitpaard krijgt een paard een 4.
van nummer 3 en nummer 4. Om te beginnen bij nummer 3, Mogen van de Annehoeve. Een paard dat een beetje wisselend beeld geeft. De ene keer wel heel dapper de baan doorgaat, maar de andere keer toch nog wel ietsje moeite heeft met het werk. In het stappen met name nog wat moeite heeft met de tact en in het dragen soms nog met iets volhouden in het dragen. Galopperen doet het paard daartegen wel elke keer heel makkelijk. We komen tot de volgende cijfers. Onder het zadel, stappen 5, draf 6,5, galop 7, houding balans 6,5, suplessen schakelen 6, impuls 7, komt daarmee op een totaalscore van 69 punten. Dan aangespannen, stappen 5, draf 7, houding balans 7, suplessen 6,5, schakelen 7, impuls 7, komt daarmee op 72. En aandacht van staartpaard op 7. Dan nummer 4, Maurice van de Pompenblad. Een erg jeugdig paard, wat in onze ogen nog wat kracht mist. Dat zeker wel verbeterd gedurende de testen in de prestaties en in wat hij doet met de achterbenen, hoe hij zijn lichaam gebruikt. Stappen is nog iets beperkt, ik zou daar nog iets meer ruimte willen zien. Draven heeft het paard nog een klein beetje kracht. Galopperen heeft het paard een goede techniek. We komen tot de volgende cijfers. Onder het zadel. Stappen 6, draf en galoppen 7,5, houding balans 7,5, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7, komt daarmee op 77,5 punten. Dan aangespannen stappen 6, draf van 7, houding balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7 en komt daarmee op 74,5 punten. En aanleg als startpaard van 6.
Dat was de verrichting van nummer 1, Melle Apollonia. Vandaag was het paardje gespannen en daardoor iets wisselend in de verrichting. We hebben hem vorige keer eigenlijk beter gezien aangespannen. We vonden aangespannen eigenlijk een mooier beeld dan zonder het zadel. Alleen, het is elke keer net even een beetje wisselend. De eerste keer onder het zadel was hij een beetje vasthouden en werd hij wat hectisch. De tweede keer onder het zadel was hij eigenlijk veel meer gelaten en kon hij zichzelf mee dragen en de pas afmaken. Dat was nou aangespannen eigenlijk, net andersom. Maar het paard heeft wel mooie momenten. Hij heeft nog soms iets moeite met zijn lichaam en daarin makkelijk schakelen en tot dragen komen. Het heeft wel heel veel actie, alleen is dat soms nog wat vlug en hectisch. We geven daar de volgende cijfers aan. Onder het zadel stappen 6, draf een 7, galop een 7,5, houding balans een 7, souplesse een 6, schakelen 6,5 en impuls een 7. En komt dan met 74,5 punt. Aangespannen stappen 6,5, draf een 7, houding balans 7, souplesse schakelen 6,5, impuls een 7. Totaal scoren ook 74,5 punt. En aanleg van staatpaard een 6,5.
gekeken naar de volgende groep, nummer 2, Max van de Groenesteeg. Een paard waar we heel erg gecharmeerd van zijn. Dat zich echt fijn laat werken, zowel onder het zadel als voor de wagen. Eigenlijk heel compleet paard in alle drie de gangen. Heeft het paard veel gemak en veel kwaliteit, veel tact en laat zich fijn werken. We geven de volgende cijfers. Onder het zadel krijgt het paard alles een 7,5, komt daarmee op 82,5 punt. Aangespannen, stap en draf een 8, houding balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen en impuls een 8 en komt daarmee op 86 punten. Aanleg was het paard een 7. Dan nummer 13, Nicola B. Een paard dat wel zich fijn laat werken, wat zijn best lijkt te doen, maar wat nog wat moeite heeft met zijn lichaam gebruiken, wat nog wat lang blijft aan de achterkant. Ik zou het willen dat hij van nature meer achterin onder de massa plaatst en daarin nog meer het lichaam kan gebruiken en makkelijker uit de voeten komt in verschillende tempowisselingen en overgangen. Galopperen doet het paard voor ons het makkelijkst en daarin ook makkelijk zich dragen en houding maken en kan daarin ook nog meer lichaamsgebruik laten zien, maar doet wel daar goede dingen. We komen daarmee onder het zadel, stappen draf 6,5, galop 7, houding balans 6,5, souplesse en schakelen 6 en impuls 7 op een totaalscore van 72. En dan aangespannen, stap 6,5, draf 7, houding balans 7, souplesse 6,5, schakelen 7, impuls 6,5 en daarmee komt hij op een totaalscore van 74 en aanleg was uitgepaard met 6,5.
Dat was de verrichting van, om te beginnen, nummer 7, Aukje van de Gekouwhoeve. Een paard dat in de verrichting goed zijn best doet, ook elke beoordeling eigenlijk weer verbetert. We zouden wel willen dat het paard meer lichaamsgebruik laat zien en dat het paard van nature meer naar boven blijft in het lichaam en het achterbeen meer onder de massa plaatst. Maar werkt daarmee wel erg plezierig en laat goede dingen zien in de instelling. We geven daar de volgende cijfers voor. Stappen 7, draf en galop 6. De houdingbalans, vooral vanwege lichaamshouding 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6. En impulsen 7 komt daarmee op 70,5 punt. Dan aangespannen, stap en draf 6,5. Houdingbalans 6,5. Souplesse 6. Schakelen 6,5. Impuls een 7 en komt daarmee op een totaalscore van 71,5 punten. En aanleg als stuitpaard een 6. Dan een nummer 17, een Mellen. Een paard dat erg veel moeite heeft met eigenlijk het gebruik van het lichaam en het behouden van de tact in alle 3 de gangen. Daarbij ook heeft het paard echt veel moeite om de verrichting vol te houden en om genoeg instelling te laten zien om alles te tonen waar wij om vragen. Dus dat is nog wel wat moeizaam hier en daar, helaas. Dat hebben we ook meegenomen in de cijfers, de kwaliteit van bewegen en lichaamsgebruik en instelling van het paard. Komen we met de volgende cijfers. Onder het zadel stappen 5, trappen 5,5, galoppen 6. Houdingbalans een 6, souplesse een 6. Schakelen 5,5. Impulsen 6,5. Je komt daarmee op 63 punten. Dan aangespannen, stappen 4,5, trappen 6. Houdingbalans een 6. Souplesse schakelen een 6. En impulsen 5. En komt daarmee op 61 punten. Aanleg als stuitpaard een 5.
de richting van nummer 8 en nummer 9. Om te beginnen nummer 8, Niek van Wetterzicht. Paard dat zich fijn laat werken, paard met veel houding en veel voorkomen. Voor de water nog wat meer bravoure en nog wel meer voorhand waar die een heel stoer beeld van maakt. En toch ook om het zadel is het paard fijn te werken en beter in het lichaam geworden. Stappen heeft hij zowel onder het zadel als aangespannen moeite met ruimte en ritme. Dat is wat jammer, dat is ook dat stukje lichaamsgebruik. Wij geven de volgende cijfers. Onder het zadel stappen 5, draf een 7, galop een 6,5, houding en balans, vooral vanwege lichaamshouding 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5 en impulsen 7 en komt daarmee op 70 punten. En dan aangespannen, stappen 5, draf een 7, houding balans 7,5, souplesse 6,5, schakelen en impulsen 7 en komt daarmee op 73 punten. Aan en vast stuitpaard een 7. En dan nummer 9, Melle. Een paard dat knap voorgesteld is, maar wat niet echt veel instelling heeft en zijn lijf op een goede manier gebruikt. Dus wel erg lastig om een paard goed te presenteren en dan ook nog alles te laten zien wat er gevraagd is. Dus instelling is wel een heel belangrijk iets, dat is wel weer duidelijk. Daarnaast zouden we willen dat het paard van nature meer lichaamsgebruik laat zien en meer buiging in het achterbeen, dat het achterbeen meer onder de massa plaatst en zich niet zo van het achterbeen afdrukt naar de voorhand toe. Maar dat is ook wel een klein beetje in combinatie met de instelling. Dus ja, knap wat je er nog van mee hebt gedaan, maar wel erg jammer dat het paard zo weinig instelling laat zien. Onder het zadel krijgt hij stap 6, draf van 5,5, houding balans 5, souplesse 6, schakelen en impuls 5 en komt daarmee op 60 punten. Aangespannen heeft het paard wel meer meegewerkt en zich beter laten zien. Ook dan zouden we willen dat hij het lichaam meer gebruikt en meer achterbeen onder de massa plaatst van nature. Komt daarmee op stap en draf een 6, houding balans, souplesse 6,5, schakelen 5,5, impulsen 7 en komt daarmee op 69,5 punten. Aanleg als stuitpaard een 5.
En we gekeken naar de aangespannen proef van nummer 5 en nummer 14. Om te beginnen bij de beoordeling van nummer 5, Niels G. van der Rietwijk. Een paard had nog wat kracht mis. Een paard wat zouden willen dat hij meer lichaamsgebruik laat zien en meer buiging in de sprong. In het stappen is hier wat wisselend. Onder het zadel heeft hij nog wel echt moeite met het houden van de tak. Voor de wagen is dat beter, maar het is dan ook nog steeds wat lichaamsgebruik en wat buiging in de sprong. En dat is eigenlijk in de hele verrichting dat je het wel meer wil zien dat het paard vanuit het achterbeen reageert, dat het paard minder hectisch wordt en meer rust houdt. En vanuit het achterbeen reageert en daar iets meer zichzelf kan dragen. Geeft de volgende cijfers onder het zadel stappen 5, draf 6,5, galop 6. Houding balans 6,5, souplesse 5,5, schakelen een 6 en impuls een 6,5. Komt daarmee op 66 punten. En dan aangespannen stappen draf een 6, houding balans 6,5, souplesse schakelen een 6 en impuls een 7. Komt daarmee op 69 punten aangespannen en aanleg als stuitpaard een 5. Dan nummer 14, Melis van de Kadi. Een paard met heel veel voorkomen en veel houding. Een paard wat nog wel meer lichaamsgebruik mag laten zien en iets meer rust mag houden in de beweging als hij meer schakelt en meer activiteit en energie heeft. Dat iets meer tot dragen komt of iets meer rust houdt. Maar hij heeft van nature wel veel balans en draagkracht. Dus het paard laat wel goede dingen zien. Eigenlijk in alle 3 de gangen. Galop is tussen links en rechts nog iets verschil. Dus dat hebben we meegenomen in het cijfer. Dan komen we tot de volgende cijfers. Stap 7,5, stap 7, draf 7,5, galop 6,5. Houding balans 7, souplesse en schakelen een 7 en impuls een 7,5. En komt daarmee op de totaalscore onder het zadel voor 77,5 punten. Dan aangespannen, stappen 7, draf 7,5, houding balans 7,5, souplesse 7, schakelen en impuls een 7,5. En komt daarmee op de totaalscore van 80,5 punten. Aanleg als stuitpaard een 7.
Dat was alweer de laatste groep van deze test. We hebben gekeken naar nummer 15 en nummer 11. Dus we beginnen met nummer 15, nou van Mr. Team. Het gaat ook wat moeite heeft met zijn lichaam aangespannen, eigenlijk lastiger dan onder het zadel. Aangespannen ook meer moeite met de takt in stap dan onder het zadel. We zouden willen dat hij meer lichaamsgebruik laat zien. Hij heeft dan een mooie houding, maar dan eigenlijk de lichaamshouding is weer wat te veel neerwaarts. En houdt zich in het lichaam wat te veel vast. Dat zie je ook in het galopperen. Een paard heeft wel techniek in het galopperen, maar houdt zijn lijf daar gewoon snel wat vast. En moet daarin nog makkelijker laten zien dat hij vanuit het achterbeen reageert en dat door kan geven in het lichaam. Krijgt er voor de volgende cijfers stappen eraf een 6, galop een 7, houding balans 6,5, souplesse 6, schakelen en impuls een 6,5 en komt daarmee op 70 punten. Dan aangespannen, stappen 5, draf een 6, houding balans een 6, souplesse, schakelen en impuls een 6 en komt daarmee op 64 punten met aanleg als startpaard van 5. Dan nummer 11, Maestro W van de Pixen. Een paard dat een verschillend beeld laat zien, aangespannen dan onder het zadel. Beide moeite met de takt in de stap en moeite met daarin de ruimte maken en lichaamsgebruik en pas afmaken. Maar voor de wagen heeft het paard eigenlijk voornamelijk in het draven en maakt hij daar meer houding. Heeft daarin meer schoudervrijheid en meer balans en lichaamsgebruik dan onder het zadel. Onder het zadel houdt hij zich nog snel een beetje vast en wordt daarin dan wat korter en wat minder door het lichaam. We geven daarvoor de volgende cijfers. Onder het zadel stappen 5, draf en galop 6,5, houding balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6,5, impuls een 7 en komt daarmee op een totaalscore van 68,5 punten. Dan aangespannen stappen 4, draf 7,5, houding balans 7,5, souplesse 6,5, schakelen en impuls 7,5 en komt daarmee op 73,5 punten met de 7,5 op aanleg als startpaard. Goed, wil ik iedereen bedanken. Vooral ook het team van WB Stables voor alle inzet. En dan rollen we het hiermee af. En tot de volgende keer.
Nummer 2, een paard met een strekend hoofd. Het zou iets meer neklengte kunnen hebben, wel een lange hals die iets horizontaal is. Dus een sterke bovenlijn. Kruis is goed van ligging, zou iets meer lengte mogen hebben. Paard wat heel goed stapt en ook ruim in de bewegingen is, ook een goede draf laat zien. We laten dit paard toe op de voorrijden.
Paard nummer 4, die komt voor een sterkeuring. Paard is voldoende edel in zijn hoofd, die is iets zwaar in de kaken. Zou ook iets meer neklengte mogen hebben. De hals is verticaal, ietsje zwaarder, komt ook wat dieper uit de borst. De bovenlijn is sterk, ietsje strak op de linkerpartij. Kruis is voldoende van lengte, ietsje hellend. Het voorbeen is goed gesteld, is daar wel week gekort aan het voorbeen. Het achterbeen is licht zadelbenig en daar is ietsje stuil gekoopt. In de stap zou het paard wat meer tact mogen hebben, ook wat meer ruimte. In draf is hij opwaarts, heeft hij een heel goed achterbeen gebruikt met veel sleepmoment. Maar vanwege kwaliteit B-werk en rest en bouw wordt het paard vandaag geen ster.
Paard nummer 14. Paard zou iets eerder in zijn hals mogen zijn. Heeft een hals die iets meer lengte zou mogen hebben. Heeft daarbij iets onderhals. Is wel verticaal gesteld. Schouder is schuin. Heeft een lang doorlopend schoft. De rug is sterk. Kruis is voldoende voor lengte. Ietsje hellend. Het voorbeen staat er goed onder. Is wat lang en week gekomen met het voorbeen. En het achterbeen is licht tafelbenig. Het paard had in de test een 7 op stap en een 7,5 op draf. We hebben dat nu aan de hand en niet weer teruggezien, maar aangezien wij de testcijfers meestal overnemen, ja, wordt dit paard vandaag ster verklaard, maar het gaat niet door naar de voorrijdagen. Zou je meer kwaliteit in het beenwerk mogen hebben. Dus het paard wordt vandaag ster verklaard.